het programma Gewest Friesland. In dat programma laten wij alle keren zien reportages uit het programma van Gewest. Dat Gewest staat op de nationale televisie West had in de jaren tussen 1965 en 2004. De middenrand van de jaren wie Johan van der Zee, de redacteur daarvan. En die kent dus het woord gemeentelijke werindeling net meer uit de holle krijgen. Want dat had jaren en jaren lang. Hield ik maar weg. Ja, hield ik maar weg. Ja. Dus zitten we er nou middenin van dan die ene gemeente en dan de andere gemeenten, zeven. Maar in 1984 hadden we een grote werindeling. Ja. Waar dat ik zei, jongen, we moeten de provincie dus een grote werindeling. Ja. En ik neem mij weer in andere provincies minder onderhand als hier. Ja. Maar dat weet ik net zeker meer. Nee, de meesten hebben een eigen gevoel bij eigen gemeente. Ja. Ze zijn waarschijnlijk hoe de meesten het viel. Het is de werindeling van 1984, waarin een reportage maken wordt al in 1971. Ik wil dit maar zeggen, zolang als wij ons eigen bril kennen en mij een liedje meer heb u de platteland erbij, dan hebben wij krijgt. Maar ik zie absoluut geen krijgt van het platteland, maar je staat erbij. Maar als het aan zo'n hele concentratie is, dan ben ik bang dat het hele platteland wordt. Het platteland loopt gevaar. Als de plannen van de commissie gemeentelijke herindeling doorgaan, vinden die plattelanders die in gemeenten wonen die volgens het plan moeten verdwijnen. De indeling van Friesland is ter discussie. Een indeling die oorspronkelijk zo is geweest. 3 grote goeën, Oostergoe, Westergoe en de 7 wouden, op hun beurt weer verdeeld in delen, ook wel grietenijen genoemd. De prachtig beschilderde ramen van de Statenzaal in het Friese provinciehuis laten de historische verdeling van Friesland zien. De 3 goeën voorop en dan daarna de 11 steden, die in belangrijke zaken mochten beslissen voordat de 30 grietenijen gingen beslissen. De uitdrukking op zijn 11 en 30 is ontleend aan het tempo waarin die besluitvorming plaatsvond. Van de huidige 44 Friese gemeenten loopt de grootte sterk uiteen. De kleinste gemeente is het stadje Sloten, waar op het gemeentehuis, of liever stadhuis, 5 mensen werken, de burgemeester daarbij gerekend. U spreekt met gemeente Kloot. Goedemiddag. U spreekt met Stadhuis Leeuwarden. Goedemorgen. Juffrouw. De eilanden blijven als afzonderlijke gemeenten bestaan, maar de 40 overige gemeenten worden samengevoegd tot 20. Dat de achtergronden die een rol gespeeld hebben bij de totstandkoming van dit plan toch wel deze zijn geweest. Dat wij behoefte hebben aan gemeenten die qua omvang en qua bestuursapparaat, qua ambtelijk apparaat, een dermate belangrijke rol mee kunnen spelen, ook in de contacten met de provincie en ook in de contacten met de Rijksoverheid, dat zij hun zaken als zodanig behoorlijk naar voren kunnen brengen. Nu wordt er op het ogenblik veel gesproken over gewestvorming. Ik vraag me af, heeft dat iets met deze gemeentelijke herindeling te maken? Of is het juist zo dat die gewestvorming eigenlijk die gemeentelijke herindeling niet meer noodzakelijk maakt? Dat laatste zou ik willen ontkennen. Het is zo, er is in Friesland in 1966 vanuit de provinciale staten de wens naar voren gekomen om die indeling van de gemeenten dus onder de loep te nemen. Toen is in 1967 een commissie gevormd die zich hiermee bezighoudt, heeft gehouden. En die heeft op een zeker moment dit praatplan op tafel gelegd. Ook bij gewestvorming, wat nu de laatste tijd nogal naar voren komt, is het van belang, dacht ik, dat de gemeenten die als partners in zo'n gewest eventueel mee kunnen spelen, dat die van een behoorlijke omvang zijn en dat die daar ook een behoorlijke inbreng kunnen leveren. De stad Sneek, nu evenals buurgemeente Elst ingesloten door de grote waterrijke gemeente Wien-Britsradeel, zal als de plannen doorgaan een grote centrumgemeente worden met 35.000 inwoners. Wien-Britsradeel en Elst komen er dan namelijk bij. Dit is de huidige situatie met 3 gemeenten Sneek, Elst en Wien-Britsradeel. In de nieuwe situatie blijft nog 1 gemeente over, Sneek. De gemeente Wien-Britsradeel is een van de grootste Friese plattelandsgemeenten. De meeste Friese gemeenten dragen de namen van vroegere grietenijen of delen en niet, zoals overal elders in Nederland, de namen van de hoofdplaatsen in de gemeente.
Wien-Britsradeel telt 29 dorpen. Het gemeentehuis staat vreemd genoeg in geen van die dorpen, maar in een andere gemeente, in Sneek. Bijna naast het stadhuis, waar straks misschien het bestuur over het hele gebied gevoerd zal worden. Ik dacht dat een samenvoeging van een zo groot gebied als Wien-Britsradeel is, zo'n groot landbouwgebied met zijn 29 dorpen, bij een stad als Sneek is met zijn grote kern van 26.000 inwoners, op zichzelf een niet acceptabele zaak is. Het gaat erom in onze provincie dat we een zo goed mogelijk gemeentelijk bestuur krijgen. En dat betekent in onze tijd, waarin het heel anders ligt dan vroeger, dat stad en platteland bij elkaar horen en dat daar ook het best één gemeentelijk bestuur voor kan zijn. Dan betekent dat een gemeentebestuur een totaal andere taak krijgt dan zij daarvoor had ten aanzien van hun eigen stad alleen. De gemeente Wien-Britsradeel is een typische gemeente met een heel eigen aard, een heel eigen bevolking met een eigen karakter en eigen inhoud. De gemeentebestuur van Wien-Britsradeel zelf is daar volledig op ingespeeld en het gemeentebestuur van Sneek zal deze taak daarnaast krijgen, naast de taak die ze op het ogenblik voor de eigen stad heeft. Ik kan me die gedachtegang wel voorstellen, maar die gedachtegang is niet juist. Want die gaat ervan uit dat de stad alleen maar aan een eng belang van zichzelf denkt. De stad kan niet leven zonder het platteland eromheen. Zonder de mensen die op het platteland wonen, zonder de recreatiemogelijkheden op het platteland, enzovoort. En juist in een grotere gemeente kunnen al die belangen met elkaar samen behartigd worden. Vindt u dat u ongestraft een plattelandsgemeente met een bepaalde mentaliteit kunt koppelen aan een stad met een andere mentaliteit? Ik weet niet hoe groot of die verschillen zijn. Ik sla ze niet zo erg hoog aan. We krijgen allemaal ongeveer gelijke portie cultuur in onze huiskamer door de televisie. Het forensisme, dus dat men in een andere gemeente woont dan waar men werkt. Het schoolbezoek van de kinderen. En inkopen, vaak de grote gezinsinkopen worden in zo'n groter centrum gedaan. Ik heb het gevoel dat die verschillen aan het verdwijnen zijn. En dat niet meer de grootste belemmering behoeft te zijn. Alleen ik maak wel deze beperking. Bijvoorbeeld Leeuwarden, wat in Friesland dus verreweg de grootste stad is, 80.000 en 90.000 inwoners, die ligt natuurlijk wel boven die norm die ik zo pas noemde, van 30.000 à 50.000 inwoners. En daarom ben ik persoonlijk er niet een geestdriftig voorstander van om al te veel dorpen, platteland bij Leeuwarden te voegen. Inderdaad bestaat er een kans dat men op de secretarie van het gemeentehuis in Leeuwarden nog meer mensen in het bevolkingsregister moet inschrijven. Een deel van de plattelandsgemeente Tietjerkstradeel valt misschien aan Leeuwarden toe. Op de kaart is dit de huidige gemeente Tietjerkstradeel en komt het stuk tussen de gestippelde lijnen misschien bij Leeuwarden. De commissie was daar nog niet helemaal uit en gaf 2 mogelijkheden aan. In het betrokken gebied organiseerde de kieskring van de AR een enquête. Het gaat om 9 dorpen en 2000 mensen werden er ondervraagd. Dan komen we tot de slotsom dat plus minus 18% de keuze heeft bepaald voor Leeuwarden. 74,5% kiest voor Tietjerkstradeel en 7,5% heeft geen mening of maakt het niks uit waar ze bij komen. Kunt u een paar voorbeelden noemen? Ik heb hier bijvoorbeeld iemand die zegt: ik geef de voorkeur aan een plattelandsgemeente boven een stadsgemeente. Een ander schrijft: wij zijn vanuit Leeuwarden gekomen en voelen meer voor een plattelandsgemeente. Een ander, die bij Leeuwarden wil, schrijft: de gemeente Tietjerkstradeel doet niks voor ons dorp. Ook sommigen die menen dat het een grote wassen neus is. Dit is geen inspraak. Het is inderdaad de bedoeling dat de burgerij en alle gemeenschappen in de regio zich hier ook een beeld over gaan vormen, hierover gaan discussiëren en over gaan praten. En dat je dan uiteindelijk zo mogelijk tot een aanvaardbaar systeem komt. De gedachte komt wel eens op dat men eenvoudig niet meer wil uitgaan van het bestaande dat goed heeft gefunctioneerd, terwijl men de bezwaren van grotere eenheden onvoldoende onderkent.
De discussie is in volle gang. Overal worden hearings gehouden en daar is met name in die gemeenten die dreigen te verdwijnen veel belangstelling voor. Zo ook in Witmarsum, de hoofdplaats van de gemeente Wonseradeel, een grote plattelandsgemeente die niet op het lijstje van de plannenmakers voorkomt. Het gemeentebestuur dreigt dus uit de hoofdplaats Witmarsum te verdwijnen. En dat is iets wat de tongen losmaakt. De lagere schooljeugd in Witmarsum hield er een enquête over. Een studierapport en dat is ter discussie stelt. Wou u wel een vraag stellen? Ja, tuurlijk. Zoals u misschien weet is er een plan om de Friese gemeenten opnieuw in te delen. Hierbij zou Wonseradeel voor het grootste deel bij Balder komen. Bent u voor of tegen dit plan? Of hebt u geen mening? Tegen. Wonseradeel is de gemeente aan de IJsselmeerkust, waar onder andere ook het dorp Makkum in ligt. De gemeente telt overigens 27 dorpen. Dit is de huidige situatie in Wonseradeel, dat straks misschien opgedeeld wordt onder de gemeenten Harlingen, Workum en Bolsward. Want dat wij in Balzert komen straks, dan maken wij het staf van ons overal afslaan. We maken ons overal op markt doen, de lezers maar uit, de lezers maar uit. En als wij hier op gemeentehuis binnen, het is zo gemoedelijk al hier, wij hier daar zitten over de gauw binnen en we wachten even. Ze zeggen net sinds de klein maar uit. Nee, dat beslist niet, dat ben we net wend. Ik zou zeggen, nooit naar boven. Onderzoekingen hebben toch wel uitgewezen dat het niet zo gek veel uitmaakt voor de belangstelling van de burger voor het gemeentelijk bestuur. Of men nu in een gemeente van bijvoorbeeld 5000 inwoners woont of in een gemeente van 25.000 inwoners. Men kan stellen dat de grens, de bovengrens, het plafond, dat ligt tussen de 30 en de 50.000 inwoners. En dat leidt dan dus tot de conclusie dat men vanuit democratisch oogpunt bijna straffeloos gemeenten kan verhogen tot die grens 30 à 50.000 inwoners, terwijl men dan het voordeel mee kan pikken dat die gemeente sterker, krachtiger is, meer bestuurskracht heeft. Toch blijft er in de Friese dorpen een wantrouwen tegen de nieuwe gemeenten bestaan, waar ze hun belangen met de stad moeten delen. De kleinste dorpen, zeggen velen, zullen van de kaart verdwijnen. Ze komen nu al op de tweede plaats en straks op de derde, maar waarschijnlijk is er helemaal geen plaats meer. De plannenmakers worden in Friesland nog te veel beschouwd als onverantwoordelijke landverdelers. In 71, ze zoen van 44, nee, 24 gemeenten, maar dat waren 34. Sietse Faber zei, we moeten minstens 23 toeren mensen in een gemeente wonen. Er zijn gemeenten bestaan van doe wel lietser als 9.000 mensen. Het is helemaal net een goede werkindeling geweest. Nee. Maar iedereen wil er D benauwd voor. Ja, waarom? Zo. Nou ja, je moet je eigen gemeente toch horen. Waarom? Ja, dat vonden ze. Wij moeten op klompen naar het gemeentehuis komen. Ja, Kennen. Nou, dat ken hoor. Je komt 1 keer in de 4 jaar hier in het gemeentehuis. Ja, Dus, nou dan mag je er op klompen heen komen. met je sentimenten natuurlijk. Dat zijn sentimenten, ja. Dat is het fantastisch, juist hoe de Casimir en Haasma Buma beziekje beleefd te blijven. Ja. Maar ze komen ook zitten. Ja. Zal ik je vertellen wat er nou gebeurt? Die beide gemeentehuizen, want dat gemeentehuis van Wim Britsen Stieg in Snits, ja, dat is letterlijk naar Drielsgang. En dat komt nou, wordt dat oude gemeentehuis van hun en het gemeentehuis van Snits, dat wordt weer in een gemeentegebouw van die hele grote gemeente. Dat is, dus we hadden in 84 gewoon verkeerd jongen, eigenlijk, hier in Friesland. Nou ja, we gaan er gewoon mee terug. Is dat zo? Ja, ik denk het wel. Ja. Of de provincie afschaffen of weet ik wat, maar... Ja. Maar stel voor, door best op 100 gemeentehuizen West. Hoe soort de provincie Friesland er nou eigenlijk uit in de toekomst? Nou ja. 4 gemeenten? 6 gemeenten? Ja. Net meer, denk ik. Nee. Maar net meer op de klompen. Nee, maar je komt er dan niet meer. Door hast toch ook een computer bij wijze van spreken? Ja, natuurlijk. Ja. Maar de blauwe sentimenten onheen, dat is juist nou echt nog. Ja, maar wat bindt dat dan? Alleen die klompen?
Nou, dat weet ik net. Nee. Ik kom al uit de stad als zelfstandige gemeente waren opheven. Nou, dat wie al wat. Ja. De komst van Stiens. Ja. Ja, Stiens. Dat komt uit een biljart. Een biljart, nou hè. Verschrikkelijk. Ja? Nee. Oké, wij bleven in de buurt van Casimir en Haasma Buma, want we gaan naar Heeg in 1993 met de band Kliederen. Zou je mij even jouw eigen schilderij kunnen laten zien? Jawel. Die bovenste. Die bovenste, die dolfijn. Hij is niet zo mooi, vind ik zelf. Ik vind die staat een beetje plat, dat is niet zo mooi. Maar schaam je je dan als het... Nou, nee. Niet echt. Ik zou er wel trots op zijn als mijn schilderij op een tentoonstelling zou hangen. Een beetje. Voel je je nou een echte kunstenaar? Want dat was het Nee, de bedoeling. nee. Ja. En dat hij hier hangt, dan is het eigenlijk wel zo, maar... Het hangt in het dorpshuis het Heeghoes in Heeg en het is kunst van kinderen uit het eigen dorp. Het is een gevolg van het feit dat in de Friese dorpshuizen kunst wordt getoond. Eerst 14 dagen lang werk van 2 kunstenaars, waaraan je heel goed kunt zien wat het voorstelt. Daarna 2 weken abstracte kunst. De schoolkinderen uit Heeg bezochten de eerste tentoonstelling en mochten daarna schilderen als een echte kunstenaar. Jullie zijn op de tentoonstelling geweest? Ja. Wat heb je daar gezien? Nou, schilderijen van Peter Panter of zo. En nou die naam weet ik niet zo goed meer. En er waren hele mooie bij. En de hond vond ik nog het leukst in een mand. En die vond ik heel erg zielig. Dus ik heb gelijk maar een blije hond gemaakt. Doe je dit soort dingen op school nog wel vaak? Nee, dit is de eerste keer. Maar je tekent niet toch wel eens opvallen? Ja, dat toch. Ik gewoon schilderen, maar net zulke dingen. Schilderen. Net echt voor een project. En dit is echt schildering? Ja, vind ik eigenlijk wel. Hoe vond je die tentoonstelling? Wel leuk. Ja hoor. Ik vond de kei het mooiste. Van Peter Panter of zo. Die vond ik het mooist. Ja. Was dat wel eens een kunstnation? Nee. Ja hoor. Ja. Ja, hier in Heeg hoor. Ja? Ja hoor. Hier in Heeg? Ja hoor. Hier op Kwalik hoor nou. Waar je dat dan in Heeg? Gerrit Terpstra. Daarom is hij hier eigenlijk bij, omdat het kunstenaar is. Ja. En die kan je dus dingen vertellen hoe een kunstenaar dat doet. Ja. Wat is nou makkelijker? Zelf beeld je de kunstmatie of samen aan de gang wezen? Zelf de mee aan de gang wezen, dat is het makkelijkste. Ja. Want dan ben je in de besluitenheid van je atelier en kun je dus dat zelf beoordelen en bezien. En bij Ben is het zo, het biedt alle kanten uit. En je wil net de volle sturen. En tegelijk doe je dat wel. Je zit altijd in dubio. Je wil ze eigenlijk gewoon een gang inlitten. Maar tegelijk wil je ze iets inlitten van hoe een bepaalde structuur werkt. En wat mogelijkheden binnen van het materiaal. Volgens mij heb jij dit veel vaker gedaan. Nee, nooit. Nee? Nee. Hoe vind je het dat straks op een tentoonstelling gaat hangen? Ik vind het wel leuk. Maar het is niet echt veel soeps. Vind ik. Je hebt helemaal geen voorbeeld? Nee, dat niet. Wat doe je dit dan? Nou ja. Ik moest zelf wat bedenken en toen
kwam dit in me op. Na het schilderen gingen de leerlingen opnieuw naar het dorpshuis. Nu om naar abstracte kunst te kijken. Welk schilderij of welke ets vind je hem zo mooi dat je hem wel maar in een huis daar hebben? En waarom dan? Deze hierachter. Ja. Ik lees nog wel soms oorlogsboeken en zo. Dat vind ik altijd wel mooi. En dan zie je dat er dan een oorlog komt. Dit is zo dat vakje. Nou, en dan krijg je daar een boom in en dan is hij niet in de buurt. Ja. Dus naar boven komt dat reëren. Had daar ik met hem uitzien of net? Nee, net echt. Nee, Ja, ik kan aan de volgende wezen. Dat is niet fix niet. Ja. Dus dat hij een beetje van oorlog denkt. Ja. Nou, we hebben de vorige keer die etsens, jongen. Dat zijn die hele liachten die in het bladje staan. Maar die planten erop. En dan hebben we van Sjoerd dat er eigenlijk haast geen achtergrond bij wie. Nou, hij heeft heel weinig gipte erin. En hij eigenlijk alleen nog de planten tekenen. Heel precies en heel nauwkeurig. Maar waarom zou hij dat nou zo oorsdienen, hè? Dan Jan Hofman. Jan Hofman, waarom zou hij dat nou zo oorsdienen, hè? Als de vorige keer die mama die etsen. Hij woert wat oors. Hij woert wat oors. Tot en met 22 april is er dus een derde tentoonstelling in het dorpshuis van Heeg. Kunst van kinderen uit het eigen dorp. Nou, mijn idee hij ze echt lekker bezig geweest. Maar ja, dit weer de eerste keer. En sommigen die zijn toch een beetje bang voor het materiaal. En probeer je dat dan toch te precies naar mijn idee te doen. En oren die ben echt al, ja, die smarren lekker in die verf om. En dan ontstaat het schilderij. En dat is naar mijn idee meus haar schilderen. Dat was maatje plaatsjes. Ja, ik neem de klieder in, maar het is kunst. Hè? Dat is, ik zelfs van deze band. Dat is Gerrit Terpstra daarbij. Maar zit wel wat ze nou in musea doen, dat ben volle met de gelegenheid krijgen om dit soort dingen te doen. Ja. Dat wie doen dan nee, hè? Nee. Ja, dat wie doen, volgens mij hier kunstwerk of misschien hier te doen nog wel cultuur, dat weet ik niet. Maar die zit je erachter dat het op allerhande plakken op deze wijze uitgevoerd waren. Ja. En Ben vinden het prachtig. Ja. Dat op die manier. En, En Gary die dat ook heel leuk, hè, maar die Ben. Dus, ja, dan is er helemaal net een afstandelijke kunstenaar die ik heel wijze kennen zoen. Ja. Maar ook nog van hetzelfde dorp. Ja. Dus hij wil eens een kunstenaar zoen. Ja, Gerrit. Ja. Dat is Gerrit Terpstra. Uit 1993 in programma's van Gewest tot Gewest doe, nemen wij ze in Gewest Friesland. En dat is het ook een beetje met.